Goedenavond iedereen, mijn naam is Lisa Asselbergers, ik ben Miss Wellness Media 2019 en we zijn hier vanavond aanwezig op de persvoorstelling van Miss Wellness Beauty. Ik heb hier bij mij Demi Balemans. Goedenavond. Dag Demi, jij bent afgestudeerd als schoonheidsspecialiste. Klopt, ja, inderdaad. Je hebt nog geen eigen zaak. Nee. Je ziet daar in de toekomst wel zitten om een eigen zaak te beginnen. Ja, ik heb lang wel gewerkt ook in de schoonheidssector. Ik ben nu ook iets anders aan het bijstuderen en ik ben van plan na deze opleiding van 3 jaar om zo ja, terug verder te gaan met schoonheid ook zo in bijberoep en dan hoofdberoep zo wat ja, te doen. En welke opleiding ben je momenteel aan het volgen? Nu ben ik orthopedagogie aan het volgen. Met de bedoeling als criminologie verder te gaan? Klopt, ja, inderdaad. Super, heel interessant. Dus je kan goed met mensen omgaan ook? Ja, toch wel, inderdaad. Het is ook een heel sociale sector, hè, dus dat is echt wel, ja. Ik vind het leuk om mensen te helpen en schoonheidsspecialisten help je ook mensen om er beter uit te laten zien. En dit is dan een heel andere richting eigenlijk, maar het is toch ook wel met mensen helpen, dus ja. Ja, en de mensen zeggen altijd dat schoonheidsspecialisten eigenlijk de gratis psychologen zijn van de mensen. Klopt, inderdaad. Ja, het heeft zo wat, ja, het is een heel andere richting, maar toch vind ik, er zijn gelijkenissen, ja. Ja, zeker en vast. Je kent de mensen die bij jou komen heel goed, die vertellen wat meer. Heel leuk. Hoe sta jij in deze wedstrijd? Ik vind het gewoon een super ervaring. Ik heb ook wel van de vorige finalisten gehoord wat ze allemaal zo wat hebben gedaan en meegemaakt. En het is echt gewoon ja, leerrijk om dit te doen. En gewoon ook wat meer te verdiepen in die beauty sector. Nog wat meer bij te leren. Dat is gewoon een super ja, unieke kans eigenlijk om mee te doen. Dus. En heb je ergens stress voor? Ik heb altijd pas stress als het moment zelf is. Ik ben nooit zo op voorhand stressen, maar pas vanaf ik hier, net als straks, als ik echt hier sta en begint, dan komt de stress zo wel naar boven, maar ik heb daar nooit echt veel last van. Maar je doet dat supergoed. Dank je wel voor dit interview. Ik wens je heel veel succes in de loop van de wedstrijd. Ja, dank je wel. Tot binnenkort. Ja, zeker.